Die was voor ons om. Hij zit net goed, hè? Ja. Maar ik denk dat hij nou wel ook in. En hier stond dat die aan. Nee, dat heb Jannie zelf niet aan. Nou is dat opgelost, cowboy? Ja. Peach. Glendy, Mario. En Daisy. Maar. Hallo. Mario. Doe maar, Piet. Maar. Mandy. Jongens. Dat is Mario en Daisy. Doe. Jongens. Oh. Kom hier. Mario, de rest achter de verkeerde memo aan. Nee. Hoe zijn je oren? Nee. Nee. Kom maar gaan. Nee. Oh. Jongens. Je bent binnen. Kom Mario. Oh. Hier rennen. Why? Ja. Hoppatee. Nou, doe maar. Daisy. Peach. Nou, kom op. Joeke. Hey. Oh. Hey, die kant op. Kom.
Oh. Ik buiten heen rennen. Die ben door de tram gegaan. Nou, hup, in de box. Nee. Hallo, kom op. Eerst erin. Jongens, wat heb je hem die in? Kent dan het? Rijntje. Oh, Sally. Uniek. En Wonder. Wow. Goed zo. Spidey en Bjarni. Rijntje. Kom. Kom, draai. Hoe dan? Jongen. Uniek. Wonder. Sally. Rijntje. En Daisy. En Peach. Hier. Glendy. En Mario. Hey. Zo. Goed zo. Bravo hoor. Hey. Knap van mij. Hey. Goed zo. Ik krijg de stroom uitzetten. En ik ga nou het wetter nog even bijvullen. Maar ik ga eerst zien waar de hinderstraining gang binnen. Oh no. Deze ziet ervoor. Want daar is dus, nou ja, die is losrakken. En deze die zit altijd zo.
Ongeveer. Deze stikken maken. Oh. Die bakken zal ik even vullen. Je zet wat zon bij in, wat modder. Zo. En die loopt daar. Maar ze moet daar net terugheen gaan natuurlijk. Oh. Hier is het een spin. Hi spin. Ik heb hier een knoop in. Ik heb een beetje lengte. Lang net. Ik heb nog een poging dan. Poging 2. Help. Oké, ik moet nog wat oors bedenken. Het is lukt. Het zit vast. Maar ze gaan er dus wat doorheen. Dat mooi net. Torenvalk. Er zit nog wel in. Misschien is de rest wel uitvlogen, maar ik weet het net.